Van Doormalen retailgroep komt voort uit een groentetuintje in Aalst, wat op een gegeven moment in een klein schuurtje ging verkopen. En dat schuurtje werd de eerste supermarkt hier in de buurt. John heeft toen de grote slag gemaakt door de continuïteit te willen waarborgen door in franchise te gaan met Albert Heijn. En in 2005 werd John enig eigenaar. Wat John gedaan heeft, is op een geweldige manier geleerd van jongs af aan hoe dat vak van retail nou precies uitgevoerd moet worden. En wat hij eraan toegevoegd heeft, is een enorm stuk professionaliteit en visie. En daartoe is hij inmiddels zelfs bereid en ook in staat om een heel winkelcentrum op te kopen, om daar alles zo te organiseren dat die winkel, die retailer, die Albert Heijn, optimaal functioneert. John is altijd op zoek naar groei, waarbij hij ook andere winkelbehoeftes meeneemt en daarop inspeelt. Met bijvoorbeeld Gal en Gal en met bijvoorbeeld Ethos. En inmiddels staat er een prachtig bedrijf met meer dan 1000 medewerkers. Hij zegt ook, als je bij mijn winkel binnenstapt, mijn Albert Heijn binnenstapt, dan voel je, dan proef je een andere beleving dan bij welke andere Albert Heijn dan ook. Daar probeert hij met zijn winkels en met zijn mensen echt iedere dag een verschil te maken. Hij is enorm enthousiast. Hij is enorm gedreven. Enorm gericht op groei. Ook een echt mensmens. Die binnen een hele grote formule toch het onderscheid weet te maken. En daarmee het voorbeeld is voor vele andere franchise-nemers in Nederland. Hij is echt iemand met een eigen bijzondere visie op retail. Hij is een ondernemer die een bedrijf niet alleen oppakt, maar ook uitbouwt op een hele eigen manier. Zijn visie zie je terug in de manier waarop zijn bedrijf groeit. En dat is het mooie van John.